Vogelgroep Transparant bestaat 10 jaar en dat moet natuurlijk gevierd worden. En daarom is er op zaterdag 13 april een speciaal jubileumconcert in de Schouwburg. De show heet Shop Till You Drop. Velen kunnen dan in ieder geval invullen dat het gaat om iets rondom winkelen. Tijdens dat winkelen gebeurt er van alles. Daar hebben wij allerlei scènes bij bedacht. En tussen de scènes door klinken onze liederen. Anita Wetterhaan is een van de oprichters. Nu, 10 jaar later, is ze trots met waar het koor nu staat. Ja, wat denk je? Super trots. We zijn vol ambitie zijn we begonnen. Met onze eigen ideeën over wat een koor de leden zou moeten kunnen brengen. En wat we zouden moeten kunnen brengen. Ja, wat hier nu staat en wat we brengen. Tuurlijk ben ik daar trots op. Transparant heeft zich in 10 jaar tijd enorm ontwikkeld. Stap voor stap. We zijn begonnen met René Pisters, onze dirigent. Dus vooral gezocht naar iemand die weet wat hij wil. Heel muzikaal, heel gedreven. En zoals je weet heeft René vanwege ziekte vorig jaar moeten kiezen om ervoor te stoppen. En nu met deze nieuwe dirigent kunnen we weer verder. Met een ontzettende drive. En die brengt ons ook weer om op een andere manier naar zaken te kijken. Het is eigenlijk uiteindelijk alleen maar heel erg mooi voor het koor dat het zo gaat. Toen Ron Hansen de baton overnam, was het koor al druk met de voorbereidingen van dit concert. Ja, goed. Ze zijn ermee bezig. Ze waren ermee bezig toen ik kwam. En ja, dat gaat gewoon goed. Het koor is ontzettend enthousiast. Ze weten wat ze het zingen zijn, ze weten waar ze mee bezig zijn. En we maken muziek samen. Geweldig. Ik denk de samenzang is het kwaliteit. Er zitten wel goede stemmen bij, maar niet echt heel veel solisten. Dus ja, het is echt een koorklank waar ze mee uitblinken. Het koor verzorgt niet alleen de liederen, maar ook de sketches tussen de nummers door. En dat vergt een gedegen voorbereiding. Wij zijn al een flinke tijd bezig. Naast dat we natuurlijk met ons koor de nummers aan het repeteren zijn, zijn we een behoorlijke tijd geleden al begonnen met onze regisseur Roel. Die heeft een verhaal geschreven. En aan de hand van het verhaal zijn we op zoek gegaan naar eigen koorleden die een rol gaan spelen. Want dit keer spelen onze koorleden de rollen. En we zijn nu sinds voor de zomervakantie al, dus sinds mei ongeveer, flink aan het repeteren, bijna elke dinsdagavond, hier in de Keg. Waarbij iedereen zijn eigen rol repeteert. Dus elke dinsdagavond spelrepetitie en elke woensdagavond koorrepetitie. Ja, het blijft hard werken. Veel dingen van buiten leren. Er moeten ook nog scènes van buiten geleerd worden wat tekst betreft. En dan nog de choreografie en het staan. Waar moet je staan, wanneer. En het meedoen tijdens de muziek, maar ook tijdens het toneel. Kaartjes voor het concert op 13 april zijn aan de kassa of via de website van de Schouwburg te bestellen.